we hebben weer een nieuw maandgerechtje bij Justeria. Deze maand is het risotto met gambas. Risotto is natuurlijk Italiaans en wie kan dat beter doen dan Luciano, onze Italiaanse kok. We beginnen met de risotto. Eerst wat olijfolie in de pan. Er komt wat knoflook bij, dus knoflook die hebben we gepareerd met olijfolie. Een beetje ui of shallot. Laten we dit een beetje bakken. Dat zetten we even een beetje aan, een beetje fruiten. We beginnen met het rijst erin te zetten. Ja, als ui een beetje glazig is, dan doe je de rijst erbij. En even goed doorroeren. Totdat de rijst eigenlijk de vetstof opgenomen heeft. En dan zal de rijst wel een beetje glazig worden. Het duurt ongeveer een paar minuutjes. Even afblussen met witte wijn. Dan laat je de wijn een beetje, de alcohol een beetje verdampen. Op het moment dat je ruikt en het ruikt niet meer scherp, dan is de alcohol verdampt. Op het moment dat hij alle vetstof opgenomen heeft, dan kun je er of bouillon bij doen, of visbouillon, of vleesbouillon, ligt eraan wat je gaat maken. In dit geval gaan we met gambas doen, dus we blussen hem eerst af met kreeftenjus. Ja, verder maak ik nu dus af met de visbouillon. En dat duurt een aantal minuten voordat hij ook weer opgelost is. En dan, ondertussen gaat hij de gambas bakken, die we zo meteen gaan gebruiken. En die gaat de gambas bakken. De gambas die bakken we in olijfolie met een beetje knoflook. En voordat je de gambas in de pan doet, is het belangrijk dat de olie goed heet is. De gambas blus je ook af met een beetje witte wijn. Nou, we zijn ongeveer een 20-25 minuutjes verder. De risotto is klaar. We voegen de gambas toe. Voor het af te maken voegen we een klein beetje roomboter toe. Dat maakt het allemaal wat smeuiger. Toen is de risotto klaar. Gaan we het bord opmaken. Dan doen we daar nog een beetje pesto overheen. En een beetje kruiden. En wat rucola. Eet smakelijk. Buon appetito!